In de strijd in het groeiental stedstuinen met alleen nog maar stien is Ljouwert aanwijs als een van de pioniersteden van het project Operatie Steenbreek. Het doel is meer grien in de tuintjes. Dat is wichtig voor vogels en flinters, maar ook zien wetteroerlijst. Door de stien kan het wetter dreig voortrinnen. Ien op de treien Friezen had het huis net goed beveiligd in inbraak. Dat bleek uit een enquête van het Eén Vandaag opiniepanel. Toch viel 93% van de Friezen hem veilig in eigen buurt. Landelijk zei 1 op de 5 mensen dat de beveiliging van haar huis net in orde is. De gemeente Haas wil het parkeren voor inwoners en bezoekers eenvoudiger maatje, zonder dat eilandtoeristen de binnenstad weer als parkeerplak broeken. Jong praat de gemeente met de inwoners van Haas over het parkeerbeleid. Jong is er in Balken informatiegeerkomsten voor de omwoners van de Wiekelerdiek. Het plak dat door BMW van de Frieske Marren aangewezen is voor een asielziekencentrum. In het centrum zullen 500 vluchtelingen opvangen worden van maximaal 5 uur. De bijeenkomst Joen is besletten. Joen en vannacht bewolkt waar, Rijnwetter, het wordt maximaal 2 graden. Morgen ik een wierte dag, een noordwestenwind en dan wordt het zo'n graden.